Ik denk dat het heel belangrijk is dat je niet alleen maar start met iets, maar zorg ook dat het product echt gaat leven op het eiland. Dus ik zou willen voorstellen dat de website ook zeg maar wordt bekendgemaakt, ook op alle scholen. Dat het ook gaat leven bij de kinderen. De informatie die te vinden is op de website is zeer geordend. Het geeft een duidelijk beeld van het immaterieel erfgoed van Bonaire. Ik ben ook heel tevreden om te horen dat er mogelijkheden zijn om het verder uit te breiden. Het zijn niet alle onderdelen zijn volledig verwerkt. Over 3 weken ben ik ook in Nederland, dus dan ga ik ook even samen met Saskia. We moeten nog even kijken in mijn agenda of er nog een plek vrij is. Gaan we nog even zitten en kijken ook met andere collega's wat in dit kader nog mogelijk is. Eén ding staat wel duidelijk. Cultuur is de identiteit van jouw eiland. Je moet erin blijven investeren. Ik moet wel zeggen, als het gaat om de uitvoering van cultuur op zich, is het wel een eilandelijke verantwoordelijkheid. Het ministerie van OCW weet wel of neemt wel een bepaalde verantwoordelijkheid. Dat gaat meer om het beleidsmatige en niet zozeer het inhoudelijke. Dus vandaar ook dat we bezig zijn met een cultuurconvenant die we dan hopelijk dit jaar kunnen ondertekenen met Openbaar Lichaam Bonaire, ook met Openbaar Lichaam Saba en Openbaar Lichaam Statia. Dus dit is een begin, maar het moet gaan leven. En leven betekent dat de website regelmatig bezocht moet worden. Niet alleen maar door de mensen buiten Bonaire, maar voornamelijk door mensen van Bonaire. Dank je.